Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws vandaag, zondag 5 mei, Bevrijdingsdag. We gaan even feest vieren. En waar gaan we kijken? Bij de volgende artiest, ik weet niet hoe ze heet. Zo heet u dan? Ja, die inderdaad, ja. Je zou het bijna vergeten als je hier middenin staat. Maar nog geen half jaar geleden was de toekomst van het Bevrijdingsfestival best wel onzeker. De organisatie was failliet, maar gelukkig kwam er een nieuwe organisatie. En die wist in krap 5 maanden tijd toch weer een bevrijdingsfestival op poten te zetten. Het is wel heel kort geweest. Bloed, zweet en tranen is ook wel toepasselijk hier zo. Maar je zag gewoon vanuit de gemeente, vanuit de provincie, vanuit alle diensten dat iedereen ook heel erg graag wou meewerken. En dan kan je best wel een eind komen. En ik denk dat we daarin dan toch ook wel onze stempel hebben kunnen drukken. Ja. Nou ja, we hadden gehoord dat het een doorstart zou zijn. Dat er dus een nieuwe vorm en een nieuwe opzet zou zijn. En dat het dan meer gecentreerd zou zijn. Dus we dachten, we gaan eens kijken. Voordat het feest losbarstte in Vlissingen, sprak mensenrechtenactiviste Kathleen Ferrier de Van Randwijk-lezing uit in de Sint-Jacobskerk in Vlissingen. Ze begon haar lezing met een gedicht van Van Randwijk. Een volk dat voor tirannen zwicht, zal meer dan lijf en goed verliezen, dan dooft het licht. Na de lezing was het weer traditiegetrouw tijd voor feest op het Bevrijdingsfestival in Vlissingen. Ja, het is super druk, het is gezellig, lekker weer. Lekker om even gewoon uit de deur te zijn. En hoe is dat voor jou? Ja, ik zit zelf in Defensie, dus dat is wel een speciale klik ermee. Ja, en dan is het wel mooi om toch te zien dat er zoveel aandacht voor is en dat toch nog gedragen wordt door de maatschappij, zeg maar. En hoe is het Bevrijdingsfestival? Met mooi weer, altijd leuk. En vandaag? Ook leuk. Heb je al een beetje artiesten gezien? Zoe. En ik weet de achternaam niet. Taugram. Op verschillende plekken in Zeeland werd vandaag de vrijheid gevierd met een vrijheidsmaaltijd. Voor het eerst deed de gemeente Hulst daar ook aan mee. Samen eten verbindt. Je zit een keer aan tafel met iemand met wie je niet elke dag aan tafel zit. Dus je voert ook een keer een ander gesprek. En zeker met de omlijsting eromheen hoop ik dat er hele mooie en waardevolle gesprekken uit voort gaan komen. 70 Hulstenaren hadden zich aangemeld. Doel van de maaltijd is om met elkaar de persoonlijke betekenis van het begrip vrijheid te delen. Zonder beperkingen, waarbij je een ander dan in ieder geval respecteert, te kunnen leven, zonder dat je in de gaten gehouden wordt. Wij zijn enorm gelukkig dat we in zo'n vrij land leven, ondanks wat er allemaal gebeurt in de wereld. Want het ogenblik is niet best. Dat wij hier nog zo in vrijheid kunnen leven, dat is enorm belangrijk. Een primeur in Zeeland. In Vlissingen is een tentoonstelling geopend over de Tweede Wereldoorlog. Tot nu toe was de oorlog een herinnering in zwart-wit. Maar met deze tentoonstelling van colorist Jacob Lagerwij krijgt alles kleur. Er komt absoluut veel meer binnen en je ziet 100 keer meer. Ja, op zichzelf niet zo gek natuurlijk, want ik heb nog nooit iemand in zwart-wit buiten gezien. En nu zie je heel veel extra's. Het blijven kleurimpressies. Jacob is er altijd een beetje bescheiden in. Hij behoort echt tot de top in de wereld van de coloristen. En hij doet dat allemaal handmatig, dus niet met computerprogramma's. Voorkamman is een van de schrijvers die teksten maakte bij de foto's. De tentoonstelling is onderdeel van het Bevrijdingsfestival in Vlissingen. Zo dankbaar om te doen. En zeker op deze locatie in Scheldehof. De bewoners hier, de afgelopen dagen tussen het ophangen door heb ik voortdurend gesprekken gevoerd met stokoude mensen. Waar die oorlog natuurlijk vrij dichtbij is. En dat is wel een van de fijnste herinneringen aan het hele project. Het is een reizende expositie. Tot 12 mei zijn de foto's in Vlissingen te zien. Daarna gaat de tentoonstelling nog langs een aantal plaatsen in Zeeland en daarbuiten. We begonnen de ochtend vandaag met nevel en lokaal was er ook wat mist ontstaan vannacht. Dit loste allemaal vrij snel op in de ochtend en we bleven zitten met sluierbewolking en in de middag ook stapelwolken. Gelukkig zagen we wel regelmatig de zon.
Vanavond is het overwegend bewolkt en staat er een zwakke oost- tot noordoostenwind. Vannacht kan wat lichte regen vallen, maar dat zal van korte duur zijn. In de late nacht ontstaat er lokaal weer wat nevel en het koelt af naar een graad of 11. Morgen is het overwegend bewolkt en dan nadert er vanuit het zuiden een storing. Een buienlijn die trekt in de middag over en komt waarschijnlijk over het zuiden van het land tot stilstand, om vervolgens pas op dinsdagochtend weer terug richting België te koersen. Dit betekent dat we van maandagmiddag tot dinsdagochtend regelmatig buien hebben, lokaal ook met onweer, en dat er ook best wel wat neerslag gaat vallen. In de vooruitzichten hebben we op dinsdag dus eerst nog regen, maar dinsdagmiddag wordt het echt droog en krijgen we uiteindelijk ook opklaringen met een graad of 17. Woensdag is er met 15 graden nog steeds kans op een lichte regenbui, maar op donderdag gaan de temperaturen weer iets omhoog en blijft het droog. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Meer nieuws en ook meer informatie over het weer in onze provincie is ook te zien op onze app en op onze site. Een hele fijne zondagavond en tot morgen.